Welkom bij de derde aflevering van Typisch Nederlands langs de rivier de Lek. Een serie waar we langs 10 plekken reizen die bij deze rivier liggen. In deze derde aflevering over Nieuw-Lekkerland gaan we verder met onder andere wat geschiedenis. De watertoren van Nieuw-Lekkerland is gebouwd in 1915 door Visser en Smit Hannep. De watertoren heeft een hoogte van 34 meter en heeft een waterreservoir met een inhoud van 400 kubieke meter. De watertoren bevindt zich aan de Lekdijk. In 2010 werd de watertoren in opdracht van Oasen verkocht door erfgoedmakelaar De Landerijen, waardoor de watertoren voor het eerst in particuliere handen kwam. Deze toren lijkt op de watertoren van Oudekerk aan de IJssel. Op 1 januari 2013 zijn de gemeenten Graafstroom, Liesveld en Nieuw-Lekkerland samengegaan als één gemeente met de naam Molenwaard. Ze hebben nu ook geen aparte gemeentewerken meer. Het oude gemeentehuis van Nieuw-Lekkerland is inmiddels verbouwd tot openbare school, Brede School. Op 1 januari 2019 fuseerde de gemeente Molenwaard met Gieselanden tot de huidige gemeente Molenlanden. Nieuw-Lekkerland heeft een lange en interessante geschiedenis die teruggaat tot de middeleeuwen. Het dorp is nauw verbonden met de ontwikkeling van de Alblasserwaard en de strijd tegen het water, zoals we al eerder hebben vernomen in de vorige aflevering. Al in de eerste eeuwen na Christus was het gebied van Nieuw-Lekkerland onderdeel van het Romeinse Rijk. Het was vooral een moerassig gebied. In de 10e eeuw begon men met het moeras uit te graven en in te polderen. Rond 1280 wordt het dorp Lekkerland genoemd. De naam Nieuw-Lekkerland duikt voor het eerst op rond 1325 om het te onderscheiden van Oud-Lekkerland, nu Lekkerland. Rond 1325 was het kasteel Schonenburg een opvallend gebouw in Nieuw-Lekkerland. Het diende als toevluchtsoord bij overstromingen. Na 1456 raakte het in verval. Wat ook al een beetje naar voren kwam in de vorige aflevering was de strijd tegen het water. Door het inklinken van het veen kwam het land steeds lager te liggen. Om het gebied te beschermen tegen overstromingen werden er dijken aangelegd. In de 80-jarige oorlog zijn de dijken bij Nieuw-Lekkerland doorgestoken. De economie was lange tijd gebaseerd op de sectoren zoals landbouw, veeteelt en visserij. In de 19e eeuw ontstond er een bloeiende scheepsbouw in Nieuw-Lekkerland. Pas in 1903 kreeg het dorp de huidige naam Nieuw-Lekkerland. En terug naar het heden. Tegenwoordig is Nieuw-Lekkerland een gezellig dorp met een rijke historie. Het heeft een aantal mooie monumenten en er is een goede uitvalsbasis om de Alblasserwaard te verkennen. Nieuw-Lekkerland is dan geen grote stad. Toch zijn er in de omgeving een aantal leuke gelegenheden om een avondje op stap te gaan. Of je nu lekker een drankje wilt nuttigen of op de dansvloer wilt.
In de omgeving van de Alblasserwaard is er altijd wel iets te vinden. Vaak ontdek je leuke plekken door het direct aan lokale bewoners te vragen. Zij weten meestal goed waar ze je naartoe kunnen sturen en wat populaire plekken zijn. Dit was het voor de derde aflevering van de documentaire Typisch Nederlands langs de rivier de Lek. Ik hoop dat je er met plezier naar hebt gekeken. Blijf deze en alle andere video's volgen door je te abonneren op dit kanaal. En vond je deze video leuk? Geef het dan een duimpje omhoog.